Meewerkers van bouwbedrijf Friso redden de stenen op die het sneuntejoen uit de gevel van theater Snits voelen. Tegelijk wordt besjoen dat er nog gevaar is dat er meer stenen naar onderen vallen kunnen. Bouwer Friso vreegt ik een onafhankelijk zaakkundige uit te ziekjen wat de oorzaak is. De man die juster op de IJsselmar bij de Lemmer uit het water helle is een van de opvarenden van het motorjacht dat vreedzonken is. Het is een 68-jarige Amsterdammer. De ziektocht naar de tweede opvarende luidt op het stuit stil. Zo gauw als de wien aanneemt, wordt verder zocht. De stormskeer van vannacht voelt ta. Wol hierne de veerboten naar de Wateilanden last van de Huddewien. In Haas gie uit voorzorg de coupure in de zeediek dicht. Bij een pleats in Nijhuizum is een beam omhellen die het op het hoes dreigt te vallen. Het zeilaan in Ljouwert was tijdelijk aansletten nadat loswaaide dakplaten op het plein bedarren. In de aanroende 15 jaar is het tal mensen in Friesland dat 100 jaar of ouder is verdubbelen. Dat doet blijken uit een inventarisage van Omroep Friesland. In de provincie wen je 72 100-plussers. Gemiddeld is 1 op de 10.000 Friezen 100 jaar of ouder. Joen en vannacht reinig waar en 5 graden. De wind komt uit het zuidwesten. Het kan ons zee hut waaien. Morgen wierd waar, bewolking en rein bij 11 graden.